we zeggen, niks geen code oranje bij Netelvreed. We binnen de gewoon. En we hebben het hier aan tafel over een hele orencode. Iemand die het echt bezutting heeft. De code donkerreed op het voetbalveld. En het liep het nog 4 voort, maar vuurwerkverkepers binnen deze dagen smoordrok, maar alle tarriedings voor de verkeep in december. En wij lieten hier al de mooiste knallers even zien. Ja, en vanzelfs is er ook weer die mystery guest. Maar nou rouwen we eerst door de Wieken van Friesland. Een soort Friese voetbalclubs zijn dit weekend in de kantine hiepen om te praten over agressie op de voetbalveld. De KNVB wil dat band en ouders praten over de deur van grensrechter Richard Nieuwenhuis. En dat ze nadenken over haar eigen gedrag. En de vraag is nou, zullen die voetballers, maar vooral ik die ouders, tak een weekend als ze dan, als er dan voetbal is, oors op dat veld stappen. En die vraag die lees ik je voor aan directeur Saatje Mulder van Sport Friesland. Rudy Douwma, hij is vastzitter van Blauw-Wit Fjouwer 30 uit Ljouwert. En Sjoerd Veenstra, hij is van voetbalvereniging Sneek Wiet Zwart Uitsnits. En in het publiek een paar jongens van de jeugd van Blauw-Wit. Dus moet ik je hem er binnen. Ik wil met jou beginnen, Veenstra. De kranten weer, hè, Sjoerd. Telegraaf, waanzin. Beelden te zien hoe die man echt iemand kon trapen. Wordt zijn schoolgeluid uit, hij kiest zijn sok zien. En dit vervolgens, hè. De KNVB zonder respect, geen voetbal. Ja. Dan denk ik, wat doe je hem eigenlijk een morgen op een club? Wij hebben voor volgende week vrijdagavond onze algemene ledenvergadering staan. En voor de eerste week van januari staat er een leidersbijeenkomst op het programma. Die 2 activiteiten die stonden reeds gepland. Dat heeft ons doen besluiten om de activiteiten en de oproep van de KNVB daarin te vervlechten. Dat betekent dat wij niet specifiek dit weekend iets doen, maar dat we ze in deze volgende 2 evenementen gewoon nadrukkelijk zullen meenemen. En die gelegenheden gelijk gebruiken. Dus je doet niks? We doen wel het een en ander. Wij zijn afgelopen zomer gestart met een project bewust begeleiden. En dat zullen we nadrukkelijk ook onder de aandacht brengen op deze 2 bijeenkomsten. Die we dus maar als er morgen dus een huid en een mem komt, maar een koffer of met tasken met de band, dan zijn we uiteraard wel beschikbaar. Dat hebben we ook aangegeven op onze website. Dat mensen inderdaad ons kunnen benaderen en kunnen contacten voor gesprekken. Maar in die zin houden we geen extra bijeenkomst morgen. Saatje Mulder. Jou komen op voor de belangen van heel veel sporters in Friesland, van alle sporten eigenlijk. Vind je dat de KNVB dat goed doet? Dat ze nog steeds iets in de clubs van, nou zie ik jezelf, maar nu wat je hem door gaan maar praten hoor? Nou, dat is net het enige wat de KNVB doet. Ze zeggen net zie ik het zelf maar uit, maar ze hebben een heel beleidsplan ervoor en dat hier zich al in de kast lezen. Dus het is een onderdeel ervan en ik denk dat dat wel goed is. En ik denk dat het goed is dat ze de amateurwedstrijden in elk geval uithellen. Ja, dat is ook even een vreetje om de jongens hier, hè? Jordi en Jordi. Hoi, wat team zit je in? We zitten in D1 van Blauw-Wit. Ja, Blauw-Wit. En wat vind je ervan dat je nou morgen net hoeft te voetballen? Ja, het is natuurlijk altijd jammer dat je niet mag voetballen, hè, maar ik vind het wel begrijpelijk hoor. Dat er zomaar een grensrechter wordt doodgetrapt voor een leuk potje voetbal. Hij staat er ook bij zo'n hobby te doen. Dat vind ik echt niet kunnen. Nee. En hoor Jordi, want het is natuurlijk wel jammer, dat is dus net voetballen. Verdorie, dus je altijd nooit. Ja. Maar hoe gaat het eigenlijk bij hem op het voetbalveld? Wordt er wel eens in iets school? Ja, soms wordt er wel iemand uitgescholden, maar zover gaat het niet bij ons. Nee. Heeft er zelf nog nooit wat in de skietsruchten zijn? Ja, soms wel eens, maar dat is soms een klein woordje, maar meer ook niet. Nee, en dan weer gauw terug. Ja. Nou, en volgende week wel weer voetballen? Ja, tuurlijk. Als er iets sneeuw valt, hè? Ja. Nou, ze beloven iets van alles sneeuw. Ja, Rudy Douwma, nou, dit binnen jongens dus die voetballen net. Maar kun je wel ergens bij hem te lonen, man? Ja, we hebben inderdaad over die gevoetbald. Wat ik trouwens wel jammer vind, want ik vind persoonlijk toch wel dat ik liever had gehad dat we wel gingen voetballen. Overigens nou door de sneeuwkant natuurlijk niet, maar goed. Dan hadden we in ieder geval wel de teams even in de kleedkamer gehad, hè, met de leiders en de trainers. En dan hadden we denk ik er toch nog even wat meer aandacht voor kunnen vragen, bijvoorbeeld met een minuut stilte. Hè, dat je dan toch met de spelers een en ander uit kan leggen. Maar goed, we respecteren dit, de kantine is open en vanaf 11:30 zijn ouders, spelers, trainers, leiders die de behoefte hebben om erover te praten, die zijn welkom en wij als bestuur zijn er ook. Ja, maar daar ben je daar even uit lezen, want denk je nou morgen dat er net de ouders komen waar het misschien wel om gaat, of de spelers komen? Ja, dat klopt. Kijk, verplicht kunnen we het niet stellen, hè, van morgen 11:30 en hier wezen. Dus wij nodigen de mensen uit.
En natuurlijk, kijk, elke voetbalclub die heeft ouders of spelers die een kort lontje hebben. En die hoop je natuurlijk met name dan te treffen. Maar ik denk dat je wel gelijk hebt, die komen net over het algemeen niet komen. Nee. Is dat BMX-ambitie, gevoel? Vind ik moeilijk in te schatten. Wij hebben er juist voor gekozen dat we dus inderdaad zeggen van we focussen ons op de ledenvergadering en de leidersavond. En dan zou een extra bijeenkomst zou misschien het risico in zich hebben dat mensen op de andere 2 bijeenkomsten minder aanwezig zijn. Ja. Nou ja, dat heet dus krijg duidelijk uitlijn. Ja, dan, maar ik wil even naar Vlinie. Het is haast een Ierlien. Dikke Ierlien nou. Ja. Dat die in november 2 vrouwelijke teams voetballen in elkaar van Blauw-Wit en Helpman uit Greens. En er ontstaat een knokpartij bij de vrouwen. Ja. En die slaat, Famke van Blauw-Wit slaat een Brutse noos. Klopt. Dat had ik in het Nijzest, geweld op het veld. Ja. Hoe ben je daar toen mee omgegaan? Nou ja, als je bekomen bent van een schrik, dan zo snel mogelijk met iedereen op tafel. Want je wilt het naadje van de kous weten. Maar de belangrijkste boodschap, want kijk, dat is achteraf. Hè. Het is gebeurd. En dan met elkaar spreken over van, ja, maar vinden we dit nou normaal? Want kijk, we hebben spelregels bij de club dat we zeggen van, ja, je mag alles doen, maar handen thuis houden. Dus je hebt het dan uiteindelijk wel over je normen en waarden waar je voor staat als club. En daar hebben we natuurlijk met alle betrokkenen en automatisch met iedereen, want het heeft een behoorlijke impact op de vereniging, komt dat dan wel voor het voetlicht. Dat je zegt van ja, maar wat is nou wel normaal en wat is niet normaal. Dus je schrok echt hè, toen je de telefoontjes kreeg. Kun je vaststellen wat er gebeurde met die vastzitten van die... Dit is echt niet te veel, maar ik bedoel, ik weet wat wij toen hadden met dat incident, wat dan vergeleken hiermee nog redelijk onschuldig is, maar wat ook niet kan. Maar dit is natuurlijk niet te veel, maar ik bedoel, hier is een jongetje, een zoontje die ziet hoe zijn vader mishandeld wordt. Het gebeurt in 2 keer. Als je op een foto ziet, daar staan 20, 25 man bij. Mm-hmm. Dus dat is onbegrijpelijk dat zoiets kan gebeuren. Maar Jim hebben dus op een gegeven moment sancties naam. Er is een heel team is er uitzet, is geschorst. Waarom moest dat zo rigoureus? Nou, als een combinatie. Kijk, we hebben toen de 2 dames waar het om ging, die hebben we geschorst. Hangende het onderzoek door de KNVB. En we merkten dat daar consternatie over ontstond, omdat een groep dames vond dat dat belachelijk was, dat we dat deden. De eigen dames? Ja, de eigen dames. En toen hebben we wel met hun om tafel gezeten. En kijk, dan komt het uiteindelijk bij de essentie van, wat ik net ook zei, ja, wat vinden we normaal? Kijk, en wij vinden bij de club dat gedrag dus niet hoort bij Blauw-Wit. Maar die famkes vonden het wel mooi van? Nou ja, die vonden dat in die zin, want het is dan, wat zij ook zeiden, een reactie op iets wat gebeurd is. En daarmee enigszins te verdedigen. Nou ja, en daar hebben wij stelling tegen genomen als bestuur. Dat we zeggen, hoe je het went of keert, je lost het nooit op met je vuisten. En dat heeft er wel toe geleid dat we gezegd hebben van ja, maar dan moet we misschien tot de conclusie komen dat we dus niet bij elkaar passen als speelsters en als voetbalclub. En dan is het beter dat je de club maar verlaat. En daar hebben we toen ook medewerking aan verleend om zij uit te schrijven bij Blauw-Wit. Ja, zuiveren dus. Ja. Jo heeft een rapport voor je lezen. Jo heeft ik een rapport van je lezen. Dat is wat met die voetbalvrienden. Ik heb het niet met de voetbal, ik heb het over rapporten en dergelijke. Maar hier hebben we dus een beleidsplan maken waarin staat, we tolereren bepaalde dingen net meer. Waarom wie dat nodig bij Sneekwietswart? Een van de dingen die wij zagen in de afgelopen jaren was dat er natuurlijk op en rondom de voetbalvelden af en toe dingen gebeuren waarvan je zegt van ja, dat kan zo niet. Dat kan bijvoorbeeld zijn het gedrag van ouders. Dat kan zijn het gedrag van spelers onderling. Onderling naar teamgenoten toe. Maar bijvoorbeeld ook naar scheidsrechters. Ook dingen, hoe je met de materialen en de kleedkamers omspringt. Alles bij elkaar zeiden wij van we willen iets doen aan de cultuur en normen en waarden binnen de club. Dat we zeggen van wij zijn op een bepaalde manier, we zijn netjes, we hebben respect voor elkaar, er is hier spelplezier, enthousiasme, zelfvertrouwen. Dat betekent automatisch dat je heel duidelijk moet formuleren, wat wil je dan wel? Wij hebben dat ondertussen vervat in een visie bewust begeleiden, waarin onder andere geformuleerd staat, hoe begeleiden wij onze jeugd? En wat zijn dan precies de speerpunten waarop wij dat richten? Oké, concreet. En de gedragscode. Dan slaat een famke, slaat een oorfamke, zin en oors. Wat gebeurt er maar? Dat kan dan dus niet. Daar spreken ze uiteraard op aan. En wellicht komen we inderdaad ook tot vergelijkbare sancties als schorsen, royeren. Dat kan allemaal mogelijk. En een jonkje van de Dees, die vlokt een skiezerig eruit. Die wordt absoluut door de leider aangesproken. En afhankelijk van, het gaat te ver om heel specifiek daaraan van te zeggen. En een ouder die vlokt een skiezerig eruit. En daar spreken we dus de ouder op aan. Want dat zijn de dingen waarvan we zeggen. En volgt dan een royement? Nou, voordat je tot een royement bent, denk ik dat je de totale situatie moet beschouwen. Is het vaker voorgekomen? Wat was de aard van het incident? Dus om dat 1 op 1 te koppelen, dat gaat wat te ver. Maar dat sluiten we niet uit. Dat we inderdaad mensen royeren. Want ik sluit me helemaal aan bij de stelling, die inderdaad ook door Blauw-Wit geformuleerd wordt. Je kiest als club voor een bepaalde richting. En als mensen zeggen
waarvan wij laten zien dat we daar niet bij horen, dan moet je tot de conclusie komen, dan pas je niet bij elkaar. En inderdaad, dat onderschrijf ik helemaal, dan nemen we maar afscheid van elkaar. Dat soort maatregelen moet je zeker niet uitsluiten. Saakje Mulder, ja, jou weet hoe dat gaat bij orde sportverenigingen. En er wordt nog heel vaak hoe voetbal zijn van ja, het is een zootje en het gaat alle weekenden mis. En ik zeg je toch, 2 voorbeeldige clubs. Is dat bij alle sportclubs zo? Nee, dat is net bij alle sportclubs. Ik denk dat dit 2 hele goede voorbeelden binnen die ik nijvolging vreeg. Heel soort clubs ben ik liedser, zeker in Friesland. Dus die hebben volle meer moeite om een mooi beleidsplan te maken. En bij andere sporten bart het ik wel. Het is wel zo. Welke sporten dan? Nou, het gebeurt bij alle sporten wel. Ja. Dat maakt het natuurlijk dat er nou basketbal is, bij hockey gebeurt het ik wel. Weet altijd zijn, dan gebeurt het nooit. Het is natuurlijk wel zo dat bij voetballing gebeurt het gewoon wat vaker dan bij andere sporten. En wat dat nou komt, ja, wat je zegt is dat voetbal is echt een afspiegeling van de hele maatschappij. En dat is bij andere sportverenigingen, voor andere sporten is dat nog wel zo oors. En bij hockey en rugby ben ze inderdaad heel streng. Hè? Je hoeft maar te zeggen, ja maar scheids, maar... En dan wil je al een paar wedstrijden scores bij wijze van spreken. Nou, dat is bij voetbal en ik wel wat oors. Dus er ben gewoon een heel soort dingen die hadden er invloed op. Maar het is zeker net alleen bij voetbal. Maar ja, het is wel de grootste sport in Nederland. Dus het is net zo verrassend dat het er meer voorkomt. Nee hoor, dus ik kies niks zezen. Kist dus bij rugby kist helemaal niks zezen te zien. Zodat het bij voetbal goed was, dat je helemaal niks in de scheidsrechter zezen mag? Nou ja, het is wel moeilijk altijd om rustig te blijven, vind ik. Ja, maar als je het dus bij rugby zezen van hey scheids, doe eens even normaal. Dan mag je heel lang net voetballen. Ja. Wat vies daarvan? Nou, ik vind wel dat je iets mag zeggen. Ja, maar dat is het dus. Wat is iets, wat is net? Hoe zorg je hem dan nou bij Sport Friesland bijvoorbeeld om... Nou, als je zorgt dat bij bepaalde verenigingen het misgaat, hoe help je ze dan? Nou, wat je probeer je maar, het is natuurlijk om van tevoren al te helpen. Hè? En wat wij dan proberen, er zijn wat interventies op, kanjes in de sport. Dat is een interventie om... ja, daar heb ik niks voor, die vage begrippen. Want dit mag ik weer achter het rug plakken. Maar dat is wel om begeleiders en trainers te helpen. Hoe krijg je nou de teamspirit erin? Er zijn al je trainingen voor hoe ga je met ouders om? Hè? Hoe kan je die beloeken bij de vereniging? Maar ik altijd wat conflicten binnen, hoe kan je daarmee omgaan? Dus er zijn al je workshops voor, dus dat helpt ik wel. Ik denk dat zo'n beleidsplan, het echt in de haarvaten van de club te krijgen, dat is het allerbelangrijkste. Ja, maar je zou krijg ik, het is een spiegel van de maatschappij. Ja. Laat het net gewoon om. Ja, ik denk dat het is net zo dat de sport verantwoordelijk is. Ik denk dat we met z'n allen dat we hier zitten, al je verantwoordelijk binnen. We worden wat individualistischer in onze maatschappij. Dus we moeten het wel met z'n allen opredden, net al in de sport. Ik denk dat sport wel een belangrijke rol speelt kan. En net zozeer omdat het daar de oorzaak leidt. Maar wel omdat er wel kansen binnen om het op te lossen. Dat zie ik aan beide clubs die hier aan tafel zitten. Maar het is dus aller verantwoordelijkheid natuurlijk. Ja, dus zo'n beleidsplan is er net overal. Dan wil ik nog even een inleeste vraag stellen om je hem al leer. Had nou een club dat net regelen kan, zo'n beleidsplan? Moeten we dan zeggen net voetballen? Oh nee, dat gaat veel te ver als je dat als directe consequentie eraan vasthangt. Maar je kunt het bijvoorbeeld ook zoeken in de samenwerking met meerdere en anderen. Hè? Als inderdaad een club zegt van wij hebben niet die omvang of de middelen om dat zelf allemaal op te hoesten. Wij staan open voor ieder gesprek en iedere manier om te zeggen van wat kun je ook voor een ander betekenen. Ja. Want ik sluit me helemaal aan bij wat u aangeeft. Het is een maatschappelijk probleem. Dan mag je niet als voetbalvereniging achteroverleunen en wachten op iemand anders die dan wel jou de richting gaat wijzen. Nee, dan zeg ik liever, wij pakken hem zelf op. Wij staan ergens voor. Wij beginnen met het aangeven van een richting. En als anderen daarin willen meedoen of meedelen, nou, graag. Hè. Wij werken ook samen met onze scholen in de regio bijvoorbeeld. Daar gaan we ook het gesprek mee aan. Want je staat daar nooit alleen in hoe je je jeugd begeleidt. Nee. Oké, nou, tegen dank voor je komst naar de studio. Ik hoop dat het rustig blijft op de velden. In ieder geval dit weekend, ik al is het door de sneeuw, ik al is het door de aflasting. Het is even rustig. Okay. Ja, aanstaande minuut. En hoe kan dat, jongens? Omdenken van een kriestmerk. Sinterklaas is Krekvoort en we vieren alweer dat het haast weer kriest is. We zien natuurlijk naar de mystery guest. En nu gaan we naar een product dat al jaren weer bij mij het jonkje in mijn boppen helpt. Ja. De knal, de jaren ze. En ik wil toch even de mensen thuis wat zien laten. Want dit is een kransje in foldertje, dat kreeg ik 20 gelien, 24 gelien, ek in de bus. En dan wie ik helemaal net mezelf meer. Dan begon ik te krassen en dan begon ik te zieken en dan wil ik die en dan wil ik die. En dan, ja, want we staan nou hier maar een heel spul op tafel.
waarom laten we dit eigenlijk zien? Nou al, het is nog maar zo betiert. Ja, het wordt steeds betierder, Roelof. Mensen vrouwen, media, dat speelt natuurlijk ook een hele grote rol. En daar toch gaan mensen steeds betierder al zien op internet, filmpjes zien, soms nog dingen van vroeger en een periode waarom zien. Dus ja, dat heeft alles met de media te maken. Hey Joost, met Jon Verkeepje dit spul in Fransje. Er is snel een demo-show, dus dan gaat alles wat je zit de loft in. En dan kan ik daar als een liedjonkjes aan mij schreeuwen. Nou, die vind ik wel mooi, Maar ja, ik zeg even achter die prijzen wat je bij zit. €100, €50. Het bent dure rakkers hier. Wat kost deze? Ja, deze kost 180. 180? En die kost normaal 300. Normaal 300? Ja. En hoe lang kun je hier in de zin? 4 minuten. 4 minuten? Oh. Dan maar lang verwerk je voor die €180. Ja. Wij laten even filmpjes zien aan ze van het vuurwerk dat je zien laat. Maar ik wil eigenlijk even tot de kern. Ik ben zo'n jonkje natuurlijk best vroeger. Jouw ek. Ja. Hoe ging het bij jou? Ja, nou, krijg eens bij Ja? ja, je wordt als band denk ik er al een beetje mooi bij hebt. Ik denk dat elk band wel eens de neiging heeft om een lucifer stiekem te pakken. Wij hier nog dwarsjes, nog eens vuurwerkstekers. Is toch echt verschrikkelijk spannend. En ik denk dat het daar al een beetje mooi begint. En dat zit er denk ik echt in. Maar daar ben ik bij, die heeft er absoluut niks mee. En dat mag maar 1 keer per jaar? Ja, daarom. Dus je wordt steeds wat ouder. Dus het verluidt zich dan steeds meer en groter. En als je dan dus op een gegeven moment sexy bent en je maakt zelf keepje. Ja, dan wordt de man een beetje gek. Ja. Ik zeg je wat lees, want het lijkt het heel niet meer op illegaal vuurwerk. Dit is een 100.000 klapper. Ja, daar hebben we een filmpje van. Dan kunnen we eventjes maar komen in de sfeer ervan. Dus ik hoop dat hij er nog voorkomt. Ja, dit is hem. Zet het loop maar even een hut, jongens, in de studio. Dat is dus deze, hè? Ja. Die is nou zo. Dat is deze dus. Ja, dat is deze. Ja. Ja, die mag je hier al, ja. Dit is een apper hier, hè? Ja, dit is een apper. Ja, want we mogen hier niks aansteken. Nee, en we moeten er voorzichtig mee wezen, want hij lijkt zijn uit moeten worden. Ja, oké. Maar dit is een apper. Dit is al hier binnen de dummies. Ja, ze noemen dat dummies. Het is ook door de regelgeving ook verplicht om de dummies aan te geven aan zijn dummy. Er zijn allemaal stekertjes op. Dat is een wettelijke plicht. Ja. Dus je kunt niet zomaar wat doen. Nee. Nou, dat ben ik alles. Dit vind ik wel leuke dingen. Ja, wat kost deze? Van mij? Van mij? 4 eigenlijk wel. 50 euro? 39, 4 miljoen. Jeetje, nou, zullen we even zien wat hij doet? Ja, die is heel leuk, hè? Zo, dit is een heftige knal. Ja, zeg eens maar wat hoor. Nou, dit is een heftige knal. Deze dit noemen wij dus onder de kennis. Dit is in de vorm van een mortier. En de meeste mensen willen wel goed mortieren eruit zeggen. Dat is een lange buis. En nou zit deze al onder verbonden aan elkaar. Maar dat je dus het hele grote vuurwerk hebben, dan met die buizen 2 meter. Ja. Ze kunnen als een voetbal in diameter wijzen. Dan is het dus heel groot. Dat is dan natuurlijk niet wat wij wat je verkopen maken. En die laat je erin hangen en dan komen de lompen als het ware al je saai uit. En dan een programma op een laptop. En alle lompen beschakeld, je kunt ze sturen, je kunt ze op muziek doen. En dat gebeurt snel, hè? Dan op dezelfde manier, omdat dit in het lied is. Je zit eigenlijk al een triangel in van verschillende vormen van al die soorten vuurwerk die er binnen. Okay. En dat maakt het zo leuk dat er van die potten binnen. Oké. Nou, dan wil ik eigenlijk toch naar de grande finale. Want deze joekels, als dat €180 kost, hè? Waar keep het dat? Nou, ik moet eerlijk bekennen dat er net zo volle mensen binnen die individueel dit zou even keer. Ja, maar hoeveel krijg je hem per jaar die dit meenemen? Ik denk dat wij hier 40 tot 50 van verkeerpje. En dat zijn de normale mensen, maar normaal verstaan? Nou, dat zijn normale mensen, maar normaal verstaan. Maar misschien net een vrouw, hè? Die dat ik. Ja, vroeger moesten we knallen. Ja. Nou, dat is min of meer eigenlijk gebeurd. We willen mooi vuurwerk. Want als we dan toch geld uitgeven, willen we ook wat moois hebben. Zo weinig mogelijk werk, Ierland. En daar gaat de hele zaak. Sumsje? Ja, deze is heel bijzonder. Het is echt het is professioneel mooi, hè? Nou, Marcus van der Woude, dit is dus al hier snel te zien. Hier, dank voor de komst naar de studio.
En Dankjewel. ja, we woenen nog even wat boeten afsteken, maar net hè? Ja, helaas. Stom. Daar gingen we iets We hebben andere het- regeltjes vertreffen, Ja. maar dan hier dat wel kennen. Maar Dan hier we dit gedreven. dan gingen we deze wel even doen kennen. Oké. Maar die Maar- mensen die dit zelf wel in, die kunnen snijden. Dus alles wat op volgt zit, alle artikelen, inclusief deze. En dan schieten we er niet één af, maar we schieten er denk ik wel een stuk of 10 in één keer af. Dus dan is het hele chocolaan begin met Spektakel. vuurwerk. Oké, tegen dank. Alsjeblieft. Nou, de mystery guest, ek vuurwerk. Nou, jou mag je de eerste vraag stellen aan de man die hier, Justin, dat toch bij me? Ja. Stel maar eens een vraag. Ben je ook een liefhebber van vuurwerk? Nee, nou, dan ken ik hier even aan de taal. Heb je een vraag voor deze man? Want het is een man. Vrees me eens wat. Doe je al een sport? Ja, Ben je een verboen aan een van de grootste sportevenementen die het eigenlijk nooit plakvinden? ja, Heb je een idee? Ben je al bekend van televisie? ja. Ik denk dat je wel wat mensen binnen die het weten. Heb je een idee? Zeg het maar. Wie bewilling? Wie bewilling? Ja, Ja! Applaus mensen, wie bewilling? Hoi. Nou, mooi dat je er bent. Kom je zitten in het hoekje? Hoe wil jij eigenlijk, Joet? Nou, een beetje kort. Wat dan? Nou, ik Op wie inspectiewest. Nee, ik hier een afspraak met de NOS. Dus we hebben Joert al weer omschoen op het dier. Dus dit Joert we begonnen. En dan gewoon weer heen stien bij de Luts, denk ik. Bij de Sletten met Mar en bij de Luts. Ja? In West. Ja, En hoe wie dat? kort. Maar wat vregen ze dan hoor? Nou, eigenlijk toch volle meer wat vragen meer in algemene zin. Maar net specifiek hoe de Luts, zo wat dan ik. En het gaat even om waarom zien. Hè. We zien net vooruit, want er is niks van te zeggen. Nee. Maar ja, hoe is het West, hoe is het ervaren en wat is alweer op jou komen. En Ja. dat soort van dingen. Het is binnen een griff horen vragen als dat die op die kaartjes staan. Dat hoop ik al. Je moet er een slinger om, Jan. Ja? En had hij op de wiet, ik heb wel even een hut. Ja. Als hij op de wieten valt, dat is een maatschappijvraag. Reet is een, Reet is een persoonlijke vraag. En dit is een, joker. dit is mijn jokervraag. Die kunnen we horen ook in. Brechtje is mijn grutte leefde. Wat nou persoonlijk? Brechtje is jou? Brechtjes is hoen. Oh! Ik dacht jouw vrouw. En dan is Brechtje wel eens grote leeuw. Maar dat had net alleen van mij. Nee, Brechtje is hoen. We hebben een golden retriever en die stretch je hier. En dat is een geweldige hoen. Ja? Ja. Waarom? Omdat het zijn een verschrikkelijk leerbeest Ja, is. ben allemans vrienden bent, hè? Ja, ik ben allemans vriend, maar ja, ze jetten al 13 uur bij ons gezin. We hebben twee jongens en die in Famke zei ze altijd. En ja, Brechtje, dat is het Famke. En laat ik bij jou in bed? Nee, mijn eigen vrouw luidt bij mij in bed. Maar dat zul je toch mensen die hoen bij haar in bed lezen? Ja, nou maar ik wil heel eerlijk zeggen. Er komt een bekentenis. Brechtje is het laatste jaar had ze de neiging, en dat schiet mij de hoen wat te komen, dat ze wel maar naar boven gaat, dat ze vaar het bed lezen gaat. En het nooit zo west. En nou in één keer de laatste tijd wil ze wel eens een nacht vaar het bed lezen. Nou, laten we dat mooi gebeuren. Het is zo'n oude hoen al. Ja. Ja. Liek jouw karakteristiek een beetje op een golden retriever? Nou, ik denk dat er wel parallel in zit. Ja, allemans vriend? Nee, geen allemans vriend, maar ik ben wel lekker rustig en voor het algemeen wel vriendelijk, ja. Ja. Nou, je moet weer draaien. Nou, zullen we net bij een joker doen? Ja, nee, ik eet wel eens vaker zoen? Nee. Nee, ik loop me nooit wat van die kaartjes om. Sure. Hoppakee. Alweer een joker. Ja, nou ja, je zat hier toch niks op. Dat weet ik nou al. Als het saffier is, dan zeg ik... Nee, die kost zelf ik invullen. Ja, dat is al van de voor. Ik pak een oor. Ja, doe maar een oor. Zeg ik, Ja. het gaat niet. Aast. Nee, dit zoek in, hè? Ja. We gaan los, we gaan niet. Ja. Nee, dat is net een goeie. Nee. Ik ried nog een tocht met mijn vrouw. Ja, net al sterrentocht. Dat hebben we al een keer te jaren die. Maar vorige winter, natuurlijk de laatste winter, heb ik zo geweldig rieden dat laatste Wol? weekend. Ja, die sneeuws en de snoeis. Prachtig, helemaal tot het beeld, helemaal naar de noordkant, naar Dokkum. En zij kan geweldig rieden. Ik heb wat minder techniek, dus ik lees meestal wat achter haar om. Maar te jaren rieden, wat is er nooit mooiste dan dat? Ja, nee, als je hier natuurlijk ook griezelig drok, vrienden hier. Ja. En dan denk ik uit elke niveau dat in een loertje hebben van mijn volle rieden, maar je bent zelf ook een leervader. Ja. Is dat dan toch wel dubbel? Hoe zeg je dat dan nou? Nou, nee, eerlijk zijn net meer. Ik heb 2 keer dien.
En in keer jaren, dat was fantastisch. En ja, ik word ook wat ouder, dus misschien is het ook wel wat een bevrijding dat net meer hoeft. Nee. En ik ga het mooi maken, dus ik weet hoe het is. Maar de binnenmensen, als er dan iets luidt, dan moet ze het werk aan, laat ze alles lezen en dan moet ze alleen nog maar rieden. Ja. Dat heb je gewoon of? Dat heb ik wel gewoon. Ik heb wel, zodra dat koer vliegen hier, nadat het al blaast wie steeds, maar hebben die al die dagen daarna hebben rieden. Dus de tongens die vreed sneursnijn. En ja, dat bloot geweldig, maar dat hele grutte, dat hoeft net meer. Ik word ook wat ouder wat dat betreft. Ja. Nou, je mag nog een keer draaien. Nou, Jokers ben op. Jokers ben op. Nou. Ik bedenk er wel een peer. Ja. Dus ik vraag Griet wie is van Vliene wie kost er wel eens dronken wie is. Ja, die erop komt, stel ik die vraag ik aan jou. Ja, dat is best. Ik kan best wat minder verzinnen. Nou, dat is wel dreig. Wat verzin je nou eigenlijk? Nou, ik verzin wel goed. Ja, maar hoeveel? Goed. Nou, goed genoeg. Ja? Ja. Boppen de ton? Nou, ik leed dat even van ja, mezelf. volgens mij wel. Hè. Is dat zo? Wat ben je ook alweer? Als voorzitter van de... Van het college van bestuur. Ja, die zit er boven de ton. Ja. Ja, boven de 6 ton. Dus het is... Nee, maar ja, natuurlijk, elk mens kan weer minder verzinnen. Maar het is wel zo, tenminste door het buurtgang, als je wat meer verzinnen in je carrière steeds. Maar je leven er ook nooit. En als het weer waarom maakt, kind dat ik. En dat is maar wat ben je uitspattings dan? Mijn uitspattings? Een reisje maar heel graag doen. En eigenlijk is het dat wel zo'n beetje. Ja, duurde vakantie dus. Waarheen? Nou, wat wie de laatste reis? De laatste reis die we echt mooi kon maken hebben we naar Noord-India en Nepal West. Mooi gezien. Hebben we daar een geweldig. En dan betel je alles voor elke een? Ja. Ik de onhang? Nee, toen wie er nog in onhang. Oh, er wie er nog in onhang. Nee. En zit er nooit wat op stapel? Ja, er zit wel wat plan niet, maar dat hoor ik nog even van mezelf. Nee, ik jij nou hier, die zat die meneer, die zat in april niet ergens in. Is dat zo? Ja. Dat is net uitsluitend, nee. Nee? Is het een hege bult? Ja, een hele hege bult. Ja? Mount Everest? Ja. Ja? Waarom hebben we dat net weten? Hoe wist je dat nou al even? Ja. Ja. Nee, ik heb al... je hebt droom, hè, wat je altijd willen. Dus mijn droom weer van nog eens een keer... en dat is ik wat... Kom, doet we daar natuurlijk in de buurt winnen. Want toen ben ik op een morgens, om een uur of 6, maar uw oudste jongen bij WTR in een heel iets vliegtuigje. Ze zijn naar de Mount Everest vliegen en de vlak daarvoor weer om. Ja. Ja, dat is, dan denk je, nou, hoe is het mogelijk dat mensen in de bob opkomen? En ja, uw zoon die zei, nou, ik klim er wel op. Ik zei, nou, dat red ik net meer. Maar ik heb wel altijd gewoon van daar nog eens een keer rennen. In zo'n gebied, maar die enorme dus net helemaal bij bob op, maar wel erheen. Wel erheen. En was je 12? Was je 6. Was je 6? Ja. Ben je met een hecht gezin? We gaan net maar gezin. Mooi? Vreun. Oh, Vreun, oké. Ja. Okay. We zijn een heel hecht gezin. Ja. Oké. Nou, je mag weer draaien. Ik geloof dat we niet vragen hebben. Ik weet net dat ik nou wel draaien wil, want dan wist je eerst te vallen. Ja. Tja. Tja. Reet. Ik kan nog even kiezen natuurlijk. Hè. Ja, dit is wel leuk. Mijn slechte eigenschap is... Mijn slechte eigenschap? Nou, ik ben wel verschrikkelijk optimistisch over alles. En ja, dat maakt soms mij dat ik nog wel ietsje voorzichtiger in ben. Maar ik ben wel eens wat te optimistisch. Wie je optimistisch, maar de laatste Alsteren toch? In ieder geval Vliene hier? Nee. En als zo ik dat wezen, we hebben een geweldig bestuur, Marcin Jochenen. En dan hebben we nog 22 rionhaten en assistenten. Dus dat is een spul dat doe je maar elkaar. Maar ik ben wel optimistisch, want ik vind dat je de verkeer moet. Ja. Maar nee, dat is net een besluit wat je alleen neemt. Dat doe je maar een hele grote groep mensen gelukkig. Ja. Dan stier je op de kaartje, hij verjet ik wel eens wat. Is dat goed? Ja, ben je verjetelijk? Ik leef wat meer in de toekomst dan in het verleden. Ja, maar dat is lekker. Dan verjet je gewoon dat het verkeerd gaat. Ja, misschien... nee, dat is een eigenschap. Ja, ik ben meer bezig met morgen dan mijn juster. Juster is West, daar kan ik net zo vol meer van verhoren. Nee. Zullen we nog hier een ultieme versissing doen? Want het gaat natuurlijk hoe de tocht, het snijdt al mooi. Zit die kaart erbij? Nee, maar dat wil ik nog even van je weten. Oh. Hoe liep het? Hij jou al maar de waaggoden praat? Ja. En? Ik heb geen idee. Nee? Nee. Nou, het zou mooi zijn dat we elkaar dan treffen op het IS. Weet je best. Oké, Tieren, dank voor je komst. Graag. Blijf maar even zitten. Oké. Ja, nou, dit is dus spannend. We zitten wel over een half sterrentocht komt. Wat er wel komt is een kriesmerk. In een minuut. Ja, tussen het vuurwerk. Ik weet net dat het afstutsen wordt bij je. Nee, ik denk het net. Vertel eens, wat is het beleven? Nou, wij hebben vanuit de diaconie van de hervormde kerken van Niegen, de Pijn en de Tieken een project opzet
om mensen in beweging te krijgen om wat van oor te betekenen. De mensen die kennen van u dit mij ook het 10 euro lenen. En mij dit 10 euro maar je zelf wat bedenken om het bedrag groeien te laten. Er zijn al hele mooie dingen betaald, zoals het opzetten van een pannenkoekenrestaurant voor 1 dag, het bereiden van zaken, het sliepen van redens, zelfs het beveiligen van huis en hier. En op een maand dan eindigt het project en dan in juli en dan zal al het geld wat binnengebracht wordt, zal schonken worden aan de Kika en de voedselbank. En elke keer wil ik de graag wijzen dat er op 15 december in de Pijn, op 15 december in de Pijn, een midwinterfair houden we zal. En ik daar ben we aanwezig om dingen te verkepen, maar ik om uitleg te aan over het project. Ik dus vind het hoe je dit nog aan Ingrid rollen. Ja, gaan we maar oefenen. Ja. Maar ik zou zeggen dat iedereen maar komen en maakt deze actie tot een groot succes en steun mij Kika en de voedselbank. Oké. Nou, 0 zit hier. En ik zeg vuurwerk. We krijgen nog wat vuurwerk geloof ik van de meesten. Ze hebben toch nog wat mooi naam. Ja, nou dan wie dit niet opvreet. Je kan natuurlijk ook een minuutje scoren. Ga dan even naar Omroep Friesland. Niet opvreet het omroepfriesland.nl. Ontvolgende weekend. Sticht om een vuurwerk. Nou.